Natuurlijk duurzaam vooruit. Met geothermie. Zuidwest-Friesland wil duurzaam vooruit. We willen een energie-neutrale gemeente zijn, vrij van fossiele brandstoffen. In 2050 moeten alle gebouwen aardgasvrij zijn. Voor het verwarmen en koken moeten we dan alternatieven gebruiken. En die zijn er. Bijvoorbeeld met de warmte uit de grond. Aardwarmte, oftewel geothermie. In de gemeente Zuidwest-Friesland onderzoeken we of we de warmte uit de aarde kunnen gebruiken voor het verwarmen van huizen. Dat werkt zo. In dorpen of wijken waar dat kan, leggen we een warmtenet aan. Vanaf een huisje, de machinekamer, lopen 2 buizen diep de aarde in. De ene buis voert het water aan, de andere buis leidt het water, iets kouder, weer terug de aarde in. Op deze manier oogsten we de warmte voor de verwarming van huizen. Met een stelsel van buizen brengen we dan warm water naar de huizen. Ieder huis wordt aangesloten op het warmtenet. Een afleverset regelt alles en meet het verbruik. De afleverset wordt aangesloten op de bestaande installatie. De oude verwarmingsketel is dan niet meer nodig. Door samen te werken met inwoners en partners zetten we gezamenlijk in op een collectieve, betaalbare en voor iedereen bereikbare oplossing waarmee we natuurlijk duurzaam vooruit kunnen. Ontdek op duurzaamzuidwestfriesland.nl hoe we stap voor stap toewerken naar een energie-neutrale gemeente.